Leerlingen van het praktijkonderwijs van het Reiland College brachten maandag een bijzonder bezoek aan docent Joop Nabuurs. Op zijn erf werden maar liefst 6 kerkuilen geringd. Waarom zijn de leerlingen hier uitgenodigd? Omdat ik les geef op Reiland College en ik geef meestal de praktijklessen op school in groen. En groen, ja, dat hoort bij de natuur. Dus ik dacht van, nou, hoe mooi is het dan om leerlingen van onze school hier zoiets te laten zien, zeg maar. Dit zie je bijna nooit, dus ik denk van, dit is een unieke kans voor onze leerlingen. En was het leuk om het ze te laten zien? Ik vond het wel heel leuk, ja. En de leerlingen ook. Ik praat er nog weken, echt wel weken over, ja. Hoe komen de kerkuilen hier terecht? Wij hangen hier kasten op veel plaatsen in Venray en dan is het afwachten of er wel een uil komt. En als er eentje komt is het altijd mooi. En hoeveel jongen zitten er nu? Nu hebben we 6 jongen hier. De muizenbestand in Venray bepaalt hoeveel jongen er komen. Als er weinig muizen zitten, hebben we ook minder jonge uilen. En is dat dan veel of weinig, 6 stuks? Dat is veel. Normaal is dat veel. Normaal zitten we op 3, 4 stuks. En waarom worden de uilen dan geringd? Dan kunnen we kijken waar ze allemaal naartoe gaan. Dus waar ze allemaal verblijven. De volgende keer komen we hier in de kast en dan zit er eentje met een uiring. En die wordt dan afgelezen. En dan kijken we bij Grill, een vogeltrekstation. En dan kunnen we precies zien waar ze geringd zijn en waar ze vanaf komen. En hoe gaat dat ringen dan in zijn werk? Want het is best een kawaii. Nou, daar hebben we speciale tangetjes voor. En daar kunnen we gewoon een ringetje om de poot knijpen. Dus op zich valt het wel mee. Hoe zijn die uilen hier terechtgekomen? Ja, ze zaten eerst in de kerk hier in Oostrum. En ja, daar moesten ze weg, want ze schieten ze alles boven vol. Dus hadden ze zoiets van, nou, die moeten weg hier. En nou, dit was wel een plekje van, dit zou het ideale zijn, een notenboom bij het vlieggat, toen die er nog stond. En ja, vandaar dat ze deze kant op zijn gekomen. En heb je er geen last van? Nou, ze scheidt alleen alles onder. Maar voor de rest, nee. Voor de rest gaat het prima. Nee. 'S'nachts is er altijd veel beweging over de erf heen natuurlijk. Ik heb daarboven een lamp zitten en die springt de hele tijd aan, omdat die uil er iedere keer voorlangs vliegt. Dus dat heeft ook wel wat. Ja, een goede beveiliging voor mijn huis heen, zeg ik altijd. Ja. Is het voor jullie ook leuk om het aan de leerlingen te laten zien? Jazeker. Het is altijd mooi om dadelijk weer opvolgers voor ons weer te vinden die eventueel datzelfde weer kunnen gaan doen.